Maar het van heb ik hier. Wanneer er in Safari of in Mail ook vaak steeds een verkeerd wachtwoord wordt ingevuld, kan het nodig zijn om dat wachtwoord te verwijderen uit je sleutelhanger. In deze video laat ik je zien hoe je dat doet met in dit voorbeeld Mail. We sluiten Mail eerst af en dan gaan we een reservekopie maken van het sleutelhanger. Dit te doen, openen we de Finder. Dan klikken we op Ga. En nu houd je Alt ingedrukt. En zie je de optie Bibliotheek verschijnen. Klik hierop. En laat Alt weer los. Dan zoek je hier het mapje Keychains. En dan klik je op met je rechtermuisknop. Nu selecteer je. Kopieer Keychains. We willen ergens een kopie zetten. Ik gebruik hier gewoon het bureaublad. Dus dan klik je ook weer rechts. En dan kies je plak onderdeel. Vervolgens gaan we de sleutelhanger openen. Dus weer het menu ga. En dan hulpprogramma's. Hier vind je het sleutelhanger toegangprogramma. En in mijn geval wil ik het wachtwoord voor mijn Gmail-account resetten. Open het programma en dan rechtsboven zoek ik hier naar Gmail. We zien daar een aantal resultaten. En degene die in dit geval relevant zijn, omdat het voor mail op de Mac is, zijn van het soort app-wachtwoord. Dus we selecteren die drie items. Dan klikken we wijzig. En dan Verwijder. Wanneer we nu het verwijderen gaan bevestigen, kun je dat niet ongedaan maken. Dus denk goed na en let erg goed op dat je niet per ongeluk het verkeerde wachtwoord verwijdert. Starten we een Mail nu weer op. Dan zal deze aangeven dat we opnieuw moeten inloggen voor Gmail. Voor Gmail gaat dat dan via Safari. Voor andere accounts zul je gewoon het juiste wachtwoord nu in kunnen geven. En nadat we dat gedaan hebben. Is het wachtwoord weer correct ingesteld?